Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Rusland en Oekraïne. Jullie horen mij vaak in deze video's over de verliezen die Rusland heeft. En hoe slecht het met de Russische economie gaat. Je hoort me bijna nooit over hoe slecht het met de Oekraïnse economie gaat en hoeveel Oekraïne verliest. En daar is een reden voor. Rusland voert namelijk een imperialistische oorlog. Die is bezig om een ander land te veroveren. Een ander land wat geen enkele bedreiging voor Rusland vormde. Het is puur dat Rusland meer land wilde. Rusland wilde de rijke delen van Oekraïne, minstens dat, maar liefst heel Oekraïne, gewoon veroveren. Rusland is dus in feite een oorlog aan het voeren die niet nodig was. Oekraïne voert een oorlog die om haar voortbestaan gaat. Dat is een totaal andere vorm. Als je die oorlog verliest, niet meer bestaat, dan boeit het niet hoe je economie ervoor staat. Dan boeit het niet hoeveel verlies je leidt, want je bent voor je voortbestaan aan het werken. Zonder die oorlog te winnen, besta je straks niet meer. Dus vandaar dat het veel belangrijker is hoe die agressor, hoe die ervoor staat. Want als die het niet meer voor elkaar krijgt om die oorlog te voeren, dan is die oorlog over. En aan de andere kant is die oorlog alleen maar over als Oekraïne verloren heeft. En let wel, op het moment dat Oekraïne de oorlog verliest, gaan er, ik verwacht, zo'n 30 miljoen Oekraïners vluchten. Die willen pertinent niet onder het Russische juk leven. Die weten hoe dat is, die hebben dat al meegemaakt. 30 miljoen mensen die naar West-Europa gaan vluchten. Dat betekent dus voor Nederland en voor België minstens 1 miljoen mensen die erbij komen. Ga er maar aan staan. Je houdt ze niet tegen. Hè? 30 miljoen vluchtelingen ga jij niet tegenhouden. Die kan je niet zeggen van, ga maar naar Hongarije of zo. Blijf maar een beetje in die omgeving. Dat gaat je niet lukken. Dus op het moment dat Oekraïne deze oorlog verliest, hebben we een enorme crisis aan onze broek. En dus is het duidelijk dat Oekraïne deze oorlog niet mag verliezen. Ze mag het niet verliezen omdat Oekraïne moet blijven bestaan. En waarom moet Oekraïne blijven bestaan? Om die Oekraïners in Oekraïne te houden. Dat is de enige reden om ze daar hun leven te laten leiden. En niet die hele volksverhuizing te laten gebeuren. Want dat is wat er gaat gebeuren als Rusland gaat winnen. Dan komt er die volksverhuizing, want die Oekraïners willen dit pertinent niet. Nou, dan is dus duidelijk, hoe gaat het dan met Rusland? Want Rusland is dan nu het punt. Als het zo slecht gaat met Rusland dat ze de oorlog niet vol kunnen houden, dan is dat een goede zaak. In Rusland gaat de rente nu flink omhoog. Komt omdat ook de inflatie flink omhoog gaat. Betekent dat bedrijven het steeds moeilijker hebben en dat zien we terug. Ze hebben het nu al over stagflatie in Rusland. Dat betekent dat zowel de omzetten, de verkopen verminderen, maar ook dat puur de productie van bedrijven vermindert. Ja, en dat is een hopeloze zaak als die productie vermindert, maar er is ook minder vraag, dus er is ook geen stimulans meer om meer te produceren en je kan het toch niet kwijt. Dan gaat dat zo slecht, dan wordt dat een gigantische crisis. Een economische crisis die echt heel diep gaat. En dat wordt serieus toch wel een probleem. Daar is Rusland naartoe aan het gaan. En dan is het dus de vraag, als je dat overkomt en de Russen beginnen die pijn te voelen, tot wanneer willen ze dan een overbodige oorlog voeren? Want dit is een overbodige oorlog. Hij was niet nodig geweest. Het was puur het idee van Poetin. Ik wil een land veroveren. Ik denk dat dit een makkelijk hapje is. Dus wij gaan eventjes dat hapje even verorberen. En dat is dus niet gelukt. Dat was een complete misvatting van hoe Oekraïne ervoor stond. En misschien ook wel hoeveel het Westen wilde helpen. Al doen we nog vrij weinig. Want wij zijn nog steeds amper aan het helpen. En laat duidelijk zijn, we geven oude spullen, F-16's, prachtig spul, maar wij hebben al nieuwe vliegtuigen. We hebben tanks gegeven, was allemaal al in de opslag, was al weg. We hebben de IPS gegeven. Nou, die dingen, ik heb er 86 in dienst gezeten en die dingen waren toen al op leeftijd. Ja, die hebben we gegeven, honderden van die dingen weggegeven. Maar ons leger is nog intact. En we hebben wel onze munitie weggegeven en we kunnen wel stellen dat we onze ouderwetse artillerie,
En zo ouderwets is het niet, want het wordt nog gebruikt in de Oekraïne. Die hebben we ook vrijwel helemaal weggegeven. Maar ons leger is er nog gewoon. En waar in 1950 het Westen, Amerika en Europa en heel veel andere landen zeiden van hé, wij moeten dat arme Zuid-Korea, wat toen nog een agrarisch land was, erg arm, moeten we helpen tegen het toen nog welvarende Noord-Korea, wat onder communistisch juk was komen te zitten. En communistische Noord-Korea was de agressor. En we hebben toen gezegd, wij gaan Korea helpen. En dat doen we door onze soldaten daarheen te sturen en die Noord-Koreanen te verslaan. Dat is toen gebeurd. Dat was in 1950 tot 1953. Waarom doen we niet hetzelfde in Oekraïne? Waarom laten we daar alles maar zijn beloop en zeggen we tegen Oekraïne, je mag die wapens maar half inzetten. Je mag dit niet, je mag dat niet. En Rusland doet alles. Ik begrijp dat dus niet. Met name omdat als Oekraïne verliest, wij hier een enorme crisis hebben. Het lijkt wel alsof onze politiek dat niet vat. En wij ook niet als volk. Dat we zeggen van ja, maar dit kan toch niet? Want die Oekraïners willen die Russen niet. Anders zouden ze zo hard niet vechten. Want die Oekraïners gaan heus niet vechten omdat Amerika zegt van nou, je moet vechten. Dat is Russische propaganda. Die mensen doen het omdat ze dat zelf willen. Omdat ze zelf niet onder het Russische juk willen leven. En ja, het zijn niet alle Oekraïners die dat zijn. Want in Oekraïne wonen mensen die nog steeds een Russisch paspoort hadden. Die hebben in 1990 gezegd van oké, ik ben nog steeds Rus, maar ik woon in Oekraïne. Nou, dat kan. Daar is niks mis mee. Dat hebben wij hier in Nederland ook. We hebben heel veel mensen uit het buitenland die hier wonen. Maar dat betekent niet dat ze dus nu kunnen zeggen van oh, dan moet ons buitenland waar wij vandaan komen, stel eventjes, of Marokko, of Turkije, of Amerika, of Engeland, die moet nu ons komen helpen, want wij voelen ons onderdrukt. Dat is niet. Dat is niet een punt waardoor je mag invallen. Dat is eigenlijk wat Duitsland met de Sudeten-Duitsers deed. En daarvan, we zijn toch gegroeid in die jaren, zou je denken. Maar nee, Rusland heeft datzelfde excuus. En zegt dan, we gaan dan Oekraïne denazificeren. Ja, dat is omdat dat idee van die nazi's hebben ze. En dus moeten ze dat er maar bij trekken. Maar het is projectie. De nazistische staat is Rusland. En het is pure projectie, zoals een Trump dat ook constant gebruikt. Een ander de schuld geven van wat je zelf doet. Dat is wat Rusland doet. Maar wij als Westen doen erg weinig om Oekraïne serieus te helpen. En natuurlijk, we kunnen stellen van ja, we moeten niet onze soldaten heen sturen. Het is niet onze oorlog. Oké, maar het wordt wel onze oorlog als 30 miljoen Oekraïners deze kant op komen. Dus geef ze dan in ieder geval de middelen om Rusland daaruit hun land te jagen. Denk ik dan. Maar goed, jij mag er anders over denken. Dat lees ik dan vanzelf wel in de commentaren. En er zullen ook de nodige Russische trollen ongetwijfeld nu alweer loskomen. Het is niet anders. Maar goed, dat is in ieder geval mijn visie erop. Ik denk dat wij meer hulp aan Oekraïne moeten geven. En ja, als we dat niet doen, buiten het feit dat dan heel veel Oekraïners naar West-Europa zullen komen, het betekent op dat moment ook als Oekraïne verliest, dat wij onze vakanties in Europa de komende jaren wel kunnen vergeten. Want als al die miljoenen Oekraïners naar West-Europa komen, zullen alle hotels, zullen alle vakantieparken vol zitten met Oekraïners. En dat zal jaren duren, want we hebben nu al niet eens genoeg huizen voor onze eigen mensen. Laat staan als er nog 1 miljoen Oekraïners bij gaan komen, omdat die gewoon Oekraïne gaan ontvluchten. En wat ik al zei, je houdt dat niet tegen als die mensen daadwerkelijk weg willen. Goed, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Ik zeg niet leuk, maar vond je hem interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Uiteraard moet je daarvoor wel ingelogd zijn bij YouTube. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Hallo!